Ik sta hier dus in de babykamer en zoals je hoort, het galmt als een malle. En iedereen is hier breder druk bezig ook. Op dit moment ben ik hoogzwanger. We willen eigenlijk gewoon in een week tijd gewoon dit klaar hebben. Gewoon geverfd, nieuwe vloer, alles aangekleed en dergelijke. En het leek me heel erg leuk om jullie mee te nemen in het hele proces daarvan. Want dat is iets wat je niet altijd heel vaak ziet, had ik gezien op YouTube ook. En dat is toch wel jammer, want het is toch wel leuk om echt een voor en na te hebben. Dus ja, ik ga jullie even laten zien hoe dit er nu op dit moment uitziet. Nou, hier kom je binnen. En dan heb je hier inderdaad zo'n wand. Nou, zoals je ziet, het is echt helemaal leeg. Geen vloer, geen plinten. En op deze wand komt dus een donkere kleur, een antracietkleur. Want ik had gezien dat het heel erg leuk is, ook bij witte meubels en dergelijke. Maar ook bij bepaalde muurstickers. En de rest wordt een beetje een soort van fluweelgrijs. Het wordt wel een lichtere tint. En ik ben echt heel erg benieuwd hoe het wordt. En dan komt er ook nog een grijs laminaatvloer in. Yay! Daar komen de spullen. Het moet nog even beneden staan, toch? En het wordt later even naar boven getild. Dus vandaag niet, maar het was boven nog niet helemaal klaar. Dus vandaar. Ah, oh, kijk nou. En ze zijn dus nu even de bus aan het uitladen. Is dit zo zien? Dan kan ik echt niet wachten om het in te gaan richten. Superleuk. Bedje is echt, ziet er echt heel tof uit. Ik ben nu bij IKEA, want ik heb gezien dat ze bij IKEA dus leren handgreepjes hebben. En ik wilde sowieso bij gewoon een webshop leren handgreepjes bestellen, maar als IKEA ze zelf heeft, is dat ook wel erg leuk. Ze hebben ook een hele mooie kleur, een beetje zo'n licht cognac kleurtje. Dus ik ga ze eens eventjes opzoeken. Ik heb er denk ik een stuk of 14 nodig. De IKEA is echt funest voor mij en daar ga ik voor één ding. Ja, ik ben toen nu aan het verhuizen en ik zie echt zoveel leuke dingen. Ik vind deze lamp bijvoorbeeld ook echt heel tof in de woonkamer. Nee, Tien, je gaat voor leren handgreepjes voor de babykamer. En verder nog even niks. Goed, even gevraagd waar ik heen moet. Stelling 2, vak 2. Yes, ik heb ze gevonden. En ik zag ook nog deze hele kleine cactusjes. Die vond ik ook wel heel erg schattig. Dus die heb ik ook meegenomen. En deze zag ik ook nog liggen. Dat is wel handig, leek me, onder het bedje en onder de commode. Want dan beschadigt de vloer niet zo snel. Ik ben echt heel benieuwd hoe het eindresultaat eruit ziet. Nou, de meubels hebben ons dus op hun plek gezet. Kijk hoe leuk. Nou ja, we, dat hebben de jongens van. En Jur gaat nu graag gordijnen ophangen. Zo, Jur en Wil zijn druk aan het werk en wij gaan nu iets heel leuks doen. Jazeker, wij dat hebben we al gedaan. Ja, wij gaan de handgreepjes van deze hemdes vervangen door die leren handgreepjes die ik gisteren gekocht heb. Ja, Wil, dat gaat goed hè, die leren handgreepjes. Ja, het is super makkelijk eigenlijk. Ja, hè? Kijk, deze hier zaten de handgreepjes, hadden onze man heel lief er al vastgemaakt, want ze wisten niet dat we ze gingen vervangen. Dus ik moet ze nu even losmaken. Maar als je deze gewoon in elkaar zet en je koopt de andere handgreepjes bij, dan zet je natuurlijk niet eerst deze erop. Dan zet je gelijk de andere erop. Maar het is zo simpel. Kijk, je vouwt het kleertje dubbel. Je doet het houdertje erin. Dan steek je hier het schroefje erdoor. Je zet hem aan de voorkant. En nu gaan we schroeven. Het is echt zo simpel. En dan schroef je ze gewoon vast. Het ziet er echt al heel erg leuk uit zo, die kast. Volgens mij wordt het echt een andere kast. Ja, dat denk ik ook, ja. Tof. Nou kijk, Wil heeft er twee opgezet nu. En dat is echt al een heel ander gezicht. Echt super leuk, ja. Dat zei ik volgens mij gisteren al, maar ik vind het ook super leuk dat je die leren handgreepjes nu bij IKEA kan kopen. Want het is echt super, super hip op dit moment. En ik hoop dat ze ook nog andere kleuren krijgen. Dat zou wel heel tof zijn. Maar mocht je ze willen vinden, dan moet je gewoon naar het zelfbedieningsmagazijn lopen en eventjes vragen. Anders zoek je helemaal rot. Maar echt tof dat ze hebben nu. Twee lades van het bedje hebben we hier nog even breder in de woonkamer staan. Ik ga zo meteen naar boven doen. En dan gaat Willemijn even ook de leren handgreepjes hierop doen. Zodat we een beetje eenheid hebben met het commode en het bedje. Kijk, Wille is bezig inderdaad met de commode in te richten. Superleuk. We hebben hier het wolkje hangen. En zo zitten de mandjes, leuk opbergzak. En hier natuurlijk hebben we de beer nog en een kleedje. Dat is ook super schattig. En hier ben ik ook heel blij mee. Dit is een van de nieuwe stoelen van IKEA. Schapenvachtje erbij, heerlijk. En ik dacht wat leuk is aan die stoel, want we hebben nog een aantal van die S-haken over. Dat is ook wel makkelijk. Kun je ook makkelijk aan de stoel hier hangen.
En dan kun je bijvoorbeeld nog spuugdoekjes indoen als je bijvoorbeeld voeding aan het geven bent. Altijd makkelijk als je wat extra's bij je hebt. Nou, dat vind ik dus echt geniaal. Vind je het een geniaal ding van mij? Als ik dus Gijs de fles geef s'avonds, dan ben ik altijd een hydrogeerdoek kwijt. Nou, precies. Dus je kan er gewoon een extra voorraadje in opslaan en ik heb er toch zat. Ja. En het staat ook gewoon leuk. Tenminste, het past gewoon mooi bij die stoel met het grijze. Dus super goed idee, al zeg ik het zelf. Jurre is er weer. Ondertussen is het avond zoals je ziet. En hij gaat even deze lamp ophangen. Daar. En dan moet ook even het licht uit. Ja, dat is nog een leuke klus. Nou, Jurre gaat weer gestagen, jongens. Moet je kijken. Het plankje hangt alweer. En die kan me dan zo boven de commode. Nou, de plankjes hangen helemaal waterpas. Tot Jurre zijn grote vreugde natuurlijk. Ja. En nu moeten we nog één ding. Dat is dit Zweedse alfabet schilderijtje. Die komt dan daar in het hoekje bij de stoel. Er is hier ondertussen alweer lekker veel gebeurd. Ik ben druk bezig met inrichten. En ik zal jullie even een aantal dingen laten zien. Bijvoorbeeld dit hoekje. Dit trappetje is dus eigenlijk van... de tuin- en plantafdeling van IKEA. En dan krijg je eigenlijk van die plastic witte bakjes bij die ook prima zouden kunnen. Maar ik vond het dus heel leuk om daar van die S-haken aan te hangen. En dan met deze mandjes erbij. En dit noem ik zelf het knuffelhoekje. Je krijgt heel veel knuffels als je zwanger bent. En ook als je bent bevallen. En het is wel leuk om die even op te bergen. Dus ik heb ze aan het trappetje gedaan. Met het gezellige mooie kleedje erbij. Die beer is ook van IKEA. Vind ik echt heel erg leuk. En daarboven zie je een wolkenlampje. Heel erg schattig. Maar dit is in ieder geval mijn tip voor alle knuffeltjes die je krijgt. En je kan er ook nog eens heel leuk een heel avondritueel bij maken. Welke knuffeltjes later mee naar bed mogen nemen. Dat is wel heel erg leuk om te doen. En je kan ze natuurlijk altijd verwisselen voor andere dingen die je leuk vindt. Maar dit is het knuffelhoekje. Ja, en daar zie je mijn vluchttas. Maar goed, dat terzijde. Dit is in ieder geval echt wel super leuk om te zien. Een heel knus hoekje geworden. Hier zie je de... wandrekjes. Daar ben ik ook echt heel erg blij mee. En ik heb daar nog een hele leuke knuffel van een konijn. Een paar boekjes. Dit is een rookmelder. Ook dat handig. En ik heb er drie cactusjes bij staan. Ik vind een beetje groen namelijk toch wel leuk. En omdat het zo klein is, vind ik dat gewoon wel... Ja, gewoon heel erg passen bij de baby. Wel heel grappig. Ja, eerst hing die rookmelder er toen nog niet. Ik vond het een mooie zonder rookmelder. Maar ja, veiligheid is ook niet... verkeerd natuurlijk. En deze konden jullie al zien. Hier heb ik een leuk schilderijtje hangen van het alfabet. En ik heb hier dus deze hele mooie stoel. Ik vind het echt een heel gezellig hoekje. En heb ik lekker zo'n schapenvachtje ondergelegd. En het is ideaal om even voeding te geven of nog even wat voor te lezen. Je kunt deze stoel kopen met twee verschillende kleuren kussens. Namelijk wit of grijs, antraciet. Maar ik vond wit leuker, want ik heb ook al heel veel grijs. Maar ik heb wel een grijs kussen bij gekocht. En wat ik heel leuk vind aan dit kussen... is dat je het ook nog kunt wisselen. Want dit is een leuke kant. Maar je kan dus ook omdraaien. Dan heb je meer een geprinte kant. En dat vind ik ook erg leuk staan. En een pleat, ja, dat kan wat mij betreft nooit ontbreken. Ik heb zo'n lekkere, zachte, grijze pleat erbij gekozen. Dus dit is ook een van mijn favoriete hoekjes. Ook heb ik even uitgetest hoe handig het is met dit mandje. Ik had eerst de S-haak namelijk aan de buitenkant van de stoel hangen. Maar het is makkelijker als je hem aan de binnenkant hangt. Zoals je hier ziet. En hier heb ik dus drie hydrofiele doeken in. Dat is handig als ze bijvoorbeeld spugen, gewoon met voeding geven. En ik vind het zelf echt ideaal verzonnen. Ik heb nog een mandje hangen aan de kachel, ook heel dichtbij. Daar zit een wikkelcape in voor de baby. Dan kun je hem inwikkelen. En bijvoorbeeld als die nu heel druk met zijn handjes bezig is tijdens het voeden, kan ik hem zo inwikkelen dat hij wat rustiger blijft. Dus dit hoekje vind ik ook echt ontzettend leuk. En dan hebben we hier natuurlijk het mooie bedje. Ik vind die handgreepjes ontzettend leuk. Daar kreeg ik al heel veel reacties op Instagram waar ze vandaan kwamen. Nou, van IKEA dus hebben we tot nu toe nog één kleur. En ik hoop dat er dus nog meerdere komen. Maar het is echt heel leuk. En dit bedje kan ik ook nog naar beneden schuiven als ik wil, als die wat groter is. En hier onderin heb ik dus allemaal dingen zoals lakentjes en dergelijke neergedaan. Maar het mooie is wel, als je dit doet, dan is het wel weer in één lijn met de kast... Want het heeft ook dezelfde handgreepjes. Het is dus net alsof ze bij elkaar horen. En omdat de rest van de kamer al zo donker is, heb ik besloten om dus witte meubels te nemen. En sowieso steekt dat heel erg mooi af tegen de donkere kleuren. Dat is dus mijn tip. Als je de muren donkerder verft en donkere vloer hebt, dan komen witte meubels juist heel mooi uit. Het steekt mooi af en het licht juist de boel heel erg op. Dus dat is mijn advies. En op zich, hoewel ik natuurlijk een jongetje krijg, vind ik eigenlijk de kamer nog best wel... vrij neutraal. Het zou ook heel goed voor een meisje kunnen. Misschien met wat
ja, paars of roze accenten her en der. Maar ja, dat hoeft helemaal niet. Dus ja, vrij neutraal als je het mij vraagt. Het enige wat me nog stoort is hier de deur. Daar heb ik wel een oplossing voor. Dus dat ga ik nu even doen en dan is de kamer eigenlijk helemaal klaar. Namelijk deze stickers waar je op kunt schrijven. En dat vond ik wel een heel erg leuk idee om dat zo op de deur te hangen. En hebben we die lelijke plek mooi bovenaan de deur ook weggewerkt. En hier kunnen we dan leuk tekeningetjes op maken of zo. Nu nog aanleren dat hij met de krijtjes wel de deur mag bekladden en niet de muur. Wauw, ik heb zulke geweldige tekenkunst. Nou ja, hè? Dit moet onze hond Noah voorstellen. Zo, ik zit even in mijn heerlijke stoel. Wat is er echt veel gebeurd in het tijdsbestek van een week. Niet normaal. Ook natuurlijk heel veel hulp gehad. Maar als ik zo om me heen kijk, word ik hier echt heel erg blij van. Ik hoop ook dat jullie het leuk vonden om te zien hoe we van helemaal niks naar deze prachtige babykamer gingen. En wil je nou nog meer inspiratie en ideeën en tips op doen, kijk dan even op IKEA Wooninspiratie. Daar vind je nog veel meer leuke dingen. Ik hoop dat ik jullie ook wat inspiratie heb gegeven met deze video voor je eigen babykamer of kinderkamer. Ik wil jullie bedanken voor het kijken en volgende week zien jullie de definitieve babyroom toe. Dus vergeet niet te abonneren op Two Women. Doeg!